lopen, heerlijk. Oh, niet goed getraind. Lopen is genieten. Dank u, dank u. 42 kilometer en 195 meter, dat is de afstand die de deelnemers aan de Marathon van Zeeuws-Vlaanderen vandaag gaan afleggen. Dit jaar alweer de 7e editie en ze gaan lopen van de markt in Terneuzen naar de markt in Hulst. En voor degene die 42 kilometer nou net te ver vindt, is er iets bedacht. U gaat meedoen aan de estafetteloop? Wij doen mee aan de estafetteloop, ja. 42 kilometer was net een tikje te ver? Net iets, ja. Niet veel hoor, maar een klein beetje wel. Ja. Zo te zien zijn jullie er helemaal klaar voor. We zijn er helemaal klaar voor vandaag. Zonnig weer, dus het moet goed komen. Volgend jaar gaat het dan de 42 kilometer gewoon worden? Nou, ik heb het al een keer gedaan, 2 jaar geleden zeker. En dat was echt niet zo goed bevallen. We beginnen vanaf 10 nu af te tellen. 10, 9, 8. We lopen van Terneuzen naar Hulst. Ik woon in Sint-Jasteen, dus ja, het is naar huis lopen. Hè? Dus dat maakt het zo mooi. Ja. Het moet een goed gevoel geven. Een goed gevoel geven, ja, zeker weten. Ja, ja. 4, 3, 2, 1, go! En moet het staan. Het idee dat je met z'n vieren toch wel zo'n marathon doet, want in je eentje lukt het dan niet, maar met z'n vieren toch wel. Dat is toch ook wel een gevoel van overwinning als je met z'n vieren over die streep komt. Dat is wel heel leuk. En sowieso de omgeving en de gezelligheid langs de kant. Ik bedoel, er staan overal mensen hier en dat is het leuke. En, tevreden over de tijd? Ja, ik ben wel tevreden, ja. Het is een hele leuke loop en het loopt een stukje over de Zeedijk, vervolgens langs de Kreek en dan een stukje over het eiland van Meijer. En dan kom je hier de polder in. Dus het is heel leuk. Leuk om te doen. Jullie lopen steady, hoor. Ja, hè? Goed, hè? Met de 3 generaties doen we mee. Met mijn vader en met mijn zoon en dan ik. Dus, Wat leuk. Ja, we heten ook de 3 Generations. Dus vandaar. Dus hij komt er nu zo'n beetje aan. Dus, en ik mag zo. Hey, het gaat. Drinken! Je hebt alle 2. Lukt het? Wat? Oké. 6, hè? Heeft u er wel een klein beetje van kunnen genieten onderweg? Jawel. Allemaal die mensen die ik voorbij stak. Zo. En? Heerlijk. De Olympische gedachten meedoen is belangrijker dan winnen, maar het was heerlijk. Heerlijk. Nou, u staat er nog behoorlijk fris bij, hoor. Nou, het was lekker weer, dus ontspannen lopen. Het is heel leuk. Ja. Het is fantastisch georganiseerd, dus pluim voor de organisatie. Ergens last van? Nee hoor, nee hoor, nee hoor, nee hoor. Even diep gaan en nu gaan staan en dan is het weer in orde. Ik heb het 3e stuk gelopen, dus nu is het nog een ander voor het 4e stuk. En dan, oké. Even lekker uitrusten nu. Oké, bedankt. Het team die vanavond het langst in het café gaat zitten. Wie staat u te wachten, mevrouw? Op mijn vriend. En heeft u het goed gedaan, denkt u? Ik denk het wel. Ze hebben met de 4 de estafette marathon gelopen. Dus we staan daar nu nog op te wachten. Ja, want anders staat u hier misschien als laatste nog te wachten. Nee. Zo waar is het niet. Dankjewel. Kijk, die erkenning, daar doe je het voor. Deze 10, kom Agnes. Geloof van Zanne. Goed gelopen, 3. Eerst van de estafette marathon.